Wie van tuinieren houdt, moet de komende dagen in Den Bosch zijn. In vier hallen word je overspoeld met de nieuwtjes voor het komend seizoen. Er zijn een aantal trends. Ten eerste zie je dat mensen steeds meer een levende tuin willen. En een levende tuin, dat is een tuin vol vlinders, bijen, vogels. Dus zorg ervoor dat je een groene haag hebt waar ze in kunnen schuilen. Dat je vlindervriendelijke struiken hebt waar vlinders op kunnen komen. En je ziet dat mensen die vragen eigenlijk steeds meer hebben. Maar iedere trend heeft weer een tegentrend. Dus je ziet ook dat er mensen zijn, en dat zie je hier ook op Tuinidee, de energieke tuin. Dus waar je kunt sporten, waar een tuindouche is, waar je onder kunt springen als je lekker gesport hebt. Maar een van de trends die dit jaar in elk geval zeker niet meer kan, dat is toch wel de tuinkabouter. Heeft u een tuinkabouter? Nee, wel eens cadeau gegeven. En die fluit ook nog als je er langs loopt. Nee, daar hou ik ook niet van hoor. Nee, u houdt er niet van? Nee. En we komen uit Gouda hoor, dus... Daar hebben ze geen tuinkabouter? Ja, tuinen vol, sommige. Nee, dat heb ik nooit gehad, hè? Nee. Ik ken ook mensen en die staan met een middelvinger. Ja, een tuinkabouter bij ons in de buurt. En voor wie toch een tuinkabouter wil of nog andere inspiratie wil opdoen, de beurs is nog tot en met zondag geopend.